De komende 10 jaar neemt het aantal toeristen in Zeeland naar verwachting met 18% toe. Maar experts verwachten dat Zeeland die groei aan kan zonder de bouw van extra huisjes. Ik denk niet dat het aantal huisjes moet worden uitgebreid. Het is vooral, laten we het bestaande aanbod beter benutten en dat wat meer spreiden over het jaar. En verder in het nieuws vandaag. Je kon een agent inhuren voor een dag. En premier schoof aan bij diner. Goedenavond, maar we beginnen deze uitzending bij Zorgzaam. De onrust rond de zorgorganisatie neemt namelijk toe. Nadat eerder deze week de bezuinigingsplannen naar buiten kwamen, is er nu opnieuw onrust in de gemeentelijke politiek. De grootste partij in de Terneuzense gemeenteraad wil opheldering over uitgelekte reorganisatieplannen. In een PowerPoint-presentatie die in handen is van de Terneuzense partij staat onder meer dat de eerste hulp in de toekomst zou worden uitgekleed en er in feite alleen een soort kliniek overblijft. De partij heeft die interne presentatie gekregen van werknemers van Zorgzaam en is erg verbaasd over de inhoud. Te meer omdat het bestuur van Zorgzaam onlangs nog in de gemeenteraad kwam vertellen dat het allemaal weer de goede kant op gaat in het ziekenhuis. Nu hebben we gezien dat er enkel en alleen nog een stukje geboortezorg en acute verloskundige overblijft. Dus dan kan je het eigenlijk ook helemaal geen volwaardig ziekenhuis noemen, want dan is het gewoon een kliniek. Het zou allemaal blijken uit die presentatie van een werkgroep voor locatieoverstijgende zorg, zoals dat heet. Daarin wordt gekeken hoe het ADAZ en Zorgzaam in de toekomst meer kunnen samenwerken. Maar volgens top gemeentebelangen blijft er dan in Terneuzen weinig meer over. Alle acute zorg gaat eigenlijk dan allemaal naar Goes toe. En daar maken we ons echt heel erg zorgen over. Ons ziekenhuis is wel onze levensader, waar 3000 werknemers werkzaam zijn. Dat ook wegvalt, dat is echt een heel erg grote klap voor Zeeuws-Vlaanderen. In een schriftelijke reactie zegt het ziekenhuis dat het absoluut niet zo uitgekleed gaat worden als waar top gemeentebelangen voor vreest. En voor wat betreft die presentatie waar die partij zich op baseert, daarover zegt Zorgzaam dat het gaat om potentiële toekomstige scenario's die onderzocht worden vanwege mogelijke toekomstige ontwikkelingen en dat het nu nog veel te vroeg is om daar iets over te kunnen zeggen. De motie wordt vanavond tijdens de gemeenteraadsvergadering ingediend en dan moet blijken of Zorgzaam inderdaad door de raad op het matje geroepen wordt. Dan het toerisme in Zeeland, want het is een beetje een weegschaal. Aan de ene kant belangrijk voor de economie, aan de andere kant de drukte en overlast die al die extra bezoekers veroorzaken. En de komende jaren worden de voor- en nadelen alleen maar groter. Want volgens een nieuw rapport blijft het toerisme in Zeeland de komende jaren flink groeien. De prognose is dat er in Zeeland 500.000 gasten bijkomen. En dat is verspreid over de komende 10 jaar. Dus elk jaar een klein beetje erbij. En die gasten die komen voor een deel uit Nederland, maar vooral uit België en Duitsland. De rust, de zee, het strand en de Zeeuwse natuur. Het blijft toeristen trekken. En steeds meer dus, blijkt uit de prognose die vandaag is gepresenteerd. In de komende 10 jaar groeit het aantal gasten door naar 3,6 miljoen per jaar. Waar gaan al die extra toeristen verblijven? Nou, die kunnen er nog wel bij. Zonder uitbreiding van vakantieparken, stelt het kenniscentrum. Nou, ik denk niet dat er meer aanbod nodig is. We hebben al heel veel accommodaties in Zeeland. Als we kijken naar de toename van het aantal gasten, kunnen die eigenlijk prima terecht in het huidige aanbod. Ja, in de zomer is het druk en is vaak veel volgeboekt. Maar juist buiten de piekperiode is er echt nog volop ruimte om meer mensen te ontvangen. Dus ik denk niet dat het aantal huisjes moet worden uitgebreid. Het is vooral, laten we het bestaande aanbod beter benutten en dat wat meer spreiden over het jaar. 500.000 extra toeristen erbij in Zeeland. Er wordt nu al regelmatig geklaagd over het grote aantal toeristen in onze provincie. De vraag is hoe inwoners van de kustgebieden aankijken tegen de voorspelde groei. Ja, wel druk. Ja, ontzettend druk. Ja. Waar merkt u dat aan? Ja, hoe het mee verkeren al. En in de winkels natuurlijk is het ook hartstikke druk. Ja, geen problemen. Nee, het is nu ook in de zomer bij ons hartstikke druk. Dus, ik heb er met het winkelen geen problemen. Weet je eerlijk, het toerisme, dat brengen wij nooit voor voorzieningen hier, zeker op het dorp. Ik bedoel, als we maar geen toeristen hadden, hadden we ook geen Jumbo hier op Zuid-Landen. En er zijn er nog meer faciliteiten die gewoon, die zouden we anders gewoon niet hebben. Gewoon in de zomer is het waanzinnig druk. In Zoutelanden bijvoorbeeld moet je een half uur wachten voordat je een brood kan kopen bij de bakker.
Nou, ik vind dat niet zo erg hoor. 20% dat gaat wel. Ik had het idee dat het wel meer zou zijn, maar misschien ook wel niet. Ik denk dat het gelukkig is dat de groei niet zo hard is als in andere delen van Nederland. Ik denk dat Zeeland op een aantal plekken echt wel tegen de grenzen aanloopt van hoeveel toerisme we willen hebben. De vraag ligt dus steeds meer op tafel hoeveel toerisme we willen hebben. En of er gevaar is voor Amsterdamse toestanden. Nou ja, hopelijk niet. Ik denk dat dat ook is aan Zeeuwse overheden en aan de Zeeuwse toeristische sector. Van, hoe gaan we zorgen dat overlast beperkt wordt. En dat je vooral de voordelen kunt benutten. Want dat toerisme heel belangrijk is voor Zeeland. Dat staat buiten kijf. Ik denk dat Zeeland er niet zo uit zou zien zoals het nu is als we helemaal geen toerisme zouden hebben. Dus ik denk dat we dat belang goed moeten behouden. Maar ook vooral moeten kijken van hoe kunnen we overlast verminderen. De oogartsen van ziekenhuis ADRZ in Goes gaan verder in een externe kliniek. De verhuizing is nodig omdat de ruimte voor de artsen in het ziekenhuis beperkt is en de wachttijden oplopen. Met de nieuwe kliniek verwachten de oogartsen patiënten sneller en efficiënter te kunnen helpen. Voor patiënten in Vlissingen blijft alles bij het oude. En op Schouwen-Duiveland zoekt het ziekenhuis nog naar een locatie voor de oogartsen. De man die in oktober vorig jaar de boombanden van talloze boompjes doorsneed in Vlissingen, Middelburg en Goes is veroordeeld tot 3 weken cel. Ook moet de 41-jarige de schade van ruim €6.000 betalen. Tijdens een eerdere zitting verklaarde de man nog dat hij tot zijn daden overging omdat hij de bomen wilde bevrijden. In Terneuzen kon je vandaag een wijkagent inhuren. Niet voor de afwas of andere huishoudelijke taken, maar wel om aandacht te vragen voor problemen in de wijk. Er zijn leuke verzoeken binnengekomen. Ik heb ze even op het bord genoteerd. Via Instagram konden mensen aangeven waar ze overlast van hebben. Denk bijvoorbeeld aan onveilig parkeergedrag of een drukke weg. Vervolgens gaan de wijkagenten erop af. Bijvoorbeeld hier in Terneuzen, waar de basisschool last heeft van de drukke weg. De bestuurders gedragen zich op dit moment nog voorbeeldig. Maar daar komt al snel verandering in. Daar komt een auto. Hartstikke spoed. Hetzelfde goed. Ook bij de controle op fatbikes in een overdekt winkelcentrum is het raak. Ja, je krijgt er wel een bekeuring voor. Met de actie hopen de wijkagenten verbinding te maken met de inwoners. Want de inwoners, daar zijn we van afhankelijk. Die hebben de ogen en oren in de wijk. Die bereikbaarheid van de inwoner om die melding te maken, om die info door te geven, dat horen we graag. De Peter R. de Vries Foundation looft €100.000 uit voor de gouden tip die de vermissingszaak van Herman Ploegstra uit IJsendijke helpt op te lossen. Ploegstra verdween 15 jaar geleden en sindsdien ontbreekt ieder spoor. De foundation vraagt deze week met een podcast aandacht voor de vermissing van Ploegstra. De PVV in de gemeenteraad van Terneuzen wil dat de gemeente stopt met de plannen voor een nieuwe onderwijscampus, omdat het te duur wordt. Aanvankelijk kostte de ontwikkeling €75 miljoen, maar wethouder Suij vertelde onlangs bij Omroep Zeeland dat het prijskaartje inmiddels €100 miljoen bedraagt. Volgende week start de gemeente met de voorbereidingen van de bouw. Tijdens de eerste tolvrije maand steeg het aantal passages door de Westerschelde-tunnel met 12% in vergelijking met dezelfde maand vorig jaar. Volgens de tunnel is de stijging niet 1 op 1 toe te schrijven aan het tolvrijmaken van de tunnel. De helft van de stijging komt door natuurlijke groei. Wel ziet de tunnel een sterkere toename van het verkeer in het weekend dan door de weeks. Een Europese top. Overleggen en debatten met de Eerste en Tweede Kamer. Hij liet het allemaal aan zich voorbij gaan vanwege de griep. Maar de Zeeuwse dag liet premier Dick Schoof niet aan zich voorbij gaan. En zo schoof hij gisteren aan bij het Zeeuwse lobby-evenement in Den Haag. Na een zware griep verscheen Dick Schoof eindelijk weer in het openbaar. Hij benadrukte in een speech voor Zeeuwse bestuurders en Kamerleden het belang van Zeeland voor het kabinet. Zeeland wil groeien en vergroenen en dat snappen ze in Den Haag. Hoewel niemand Zeeland zo goed kent als de Zeeuwen zelf, kunnen jullie ook rekenen op Den Haag. Een van de speerpunten van het kabinet is dat elke regio telt. En dat zeggen we niet alleen, dat laten we ook zien. Uit de zaal hulpvragen over het Zeeuwse onderwijs, dure dijkversterkingen en miljardenprojecten in de Zeeuwse havens die stil liggen door stikstofproblemen. Maar Schoof zei niks toe. Hij wil vooral samenwerken met Zeeland. Ja, vooral samenwerken samen met Zeeland. Dat is denk ik het allerbelangrijkste. Dat is wat het kabinet ook echt wil. Omdat ze ziet waartoe Zeeland in staat is. De ambitie onderschrijft. En het belangrijke is dat die ambitie ook tot leven komt.
Daarvoor heeft Zeeland hulp en geld nodig van het kabinet voor meer inwoners, maar ook bijvoorbeeld voor de vergroening van de industrie en voor het verbeteren van oude wegen en bruggen. Het kabinet heeft Zeeland weer nodig voor de vestiging van bijvoorbeeld kerncentrales. Wat die er is zeer betekenisvol. Daarmee, met die aanwezigheid, onderstreept hij ook hoe belangrijk het vanuit het kabinet ook wordt gevonden dat de premier zelf aanwezig is om samen met Zeeland aan de slag te gaan. Volgens De Jonge heeft Zeeland veel ruimte om problemen van de Randstad op te lossen. In Zeeland is veel ruimte, maar tegelijkertijd moet je dat ook een beetje blijven koesteren. Dus volgens mij, en zo ken ik ook de waarnemend commissaris, is er niet van plan om Zeeland vol te bouwen. Nee, gaat het erom om heel gericht met elkaar te kijken hoe je die infrastructuur kan versterken. En er daarmee voor te zorgen dat Zeeland ook echt die potentie die er gewoon in zit, dat die er ten volle uitkomt. Waar het voor veel mensen een baantje is voor even tussendoor, stapt Kees de Boer uit Zierikzee al 45 jaar iedere morgen voor dag en dauw op zijn fiets om door weer en wind de krant te bezorgen. Maar daar is nu wel een einde aan gekomen, want Kees is met pensioen. Het is stop, hè. Het is schapen lopen. Maar goed, het is moeilijk. Wat gaat u eraan missen? Dat ik altijd buiten ben. 45 jaar buiten geweest, in de sneeuw, regen, wind, alles. Ik heb alles meegemaakt. Politie, alles erop. Alles heb ik meegemaakt, alles. Al die jaren stapte de boer midden in de nacht op de fiets die hij nu weer moet inleveren. En dat vindt hij jammer. Ja, het is precies mijn maat, hè. Het is precies goed, ik kan dus opstappen. Dus ja, je is ook een paar keer kapot geweest, maar goed, nou is het gemaakt. En ik zal hem ook maar missen. Als schrale troost en bedankje kwam zijn baas nog wel even langs met een verrassingspakket. Hij is er altijd, hij gaat nooit met vakantie, hij is nog nooit ziek geweest. En we hebben gewoon heel weinig bezorgers, dus we zijn heel hard op zoek naar nieuwe bezorgers. Daarvoor hoeven ze de boer niet meer te bellen, alhoewel hij nog wel een beetje betrokken blijft. De jas die mag u wel houden, blijft u die met trots dragen? Ja, dat doe ik gewoon aan. Iedereen mag het weten. Maar voor vandaag blijft hij wel aan de kapstok hangen. Bewolking en een beetje zon wisselden elkaar af vandaag. Het bleef droog en het werd maximaal zo'n 7 graden. Morgen naar verwachting geen blauwe, maar grijze hemel met bewolking en maximaal 4 graden. Maar door een stevige oostenwind lijkt de gevoelstemperatuur onder het vriespunt te liggen. Het weekend lijkt op dat van morgen, hoewel er zondag wel een iets wat grotere kans op zon is. Maar goed, dat is pas zondag. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Hou onze app en de site oproepzeeland.nl in de gaten voor het allerlaatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.